17 miljoen euro voor opknapbeurt Terneuzense binnenstad. Veel groen moet verpauperd centrum aantrekkelijker maken. En verder in deze Zeeland nu. Na Dudley komt meteen Yunis. En sporen in het hout tonen het verleden. Goedenavond. Al jaren is het een doorn in het oog van de Terneuzenaren. De sfeerloze binnenstad met zijn vele lege winkelpanden. Vanavond wordt de gemeenteraad bijgepraat over opnieuw een plan om die binnenstad aan te pakken. Met onder meer veel groen. Het huidige gemeentebestuur wil de komende jaren 17 miljoen euro uittrekken voor dat plan. Welkom in Terneuzen 2030. Over 8 à 9 jaar moet het er ongeveer zo uit gaan zien. Veel groen, weinig grijs. Dat kost miljoenen, opgehoest door ondernemers en bedrijven. Met daarnaast nog die 17 miljoen euro van de gemeente. Financieel technisch zitten wij er heel goed bij de komende 4 jaar. Dat heb ik al een paar keer gezegd. Maar de winstwaarschuwing die blijf ik als wethouder Financiën afgeven. Dus wij zullen met elkaar keuzes moeten maken. Want er moet nog een compleet nieuwe middelbare school uit de grond gestampt gaan worden. Kosten 50 miljoen euro. En dan is er ook nog dat ene dossier dat bijna alle gemeenten parten speelt. Het sociaal domein, waar wij best wel een tijd gedacht hebben dat onze nieuwe regering ons daarin mee ging nemen. Dat zij de gemeentes daar in ieder geval tegemoet zouden kunnen komen. En we komen tot de ontdekking dat er op het jeugdbeleid bij wijze van spreken een korting aan zit te komen over een paar jaar. In plaats van een structurele bijdrage vanuit het Rijk. En die keuzes moeten gemaakt worden door de nieuwe raad en het nieuwe gemeentebestuur. Waarvoor er over 4 weken verkiezingen zijn. Wij geven dit mee aan de nieuwe raad. Ga ermee aan de gang. In Terneuzen staat politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, Heiko, we hoorden het zeggen, de wethouder, ga ermee aan de gang. Dat klinkt natuurlijk wel heel makkelijk hè, voor een plan dat 9 jaar moet gaan duren. Ja, want zo makkelijk zal het zeker niet worden. Tussen de regels door hoor je bij de wethouder ook nog veel voorbehoud. Zo zegt hij, het plan is geen blauwdruk. Het is wel alles of niets bij dit plan. Dat betekent dan weer dat als er niet voldoende financiële middelen zijn, ja, bepaalde punten versoberd zullen worden. Kortom, 9 jaar is, zoals je ook al zegt, ontzettend lang. En gek genoeg, opvallend genoeg, hoor je daar binnen de rest van de politiek nog helemaal niemand over. Want partijen van links tot rechts zijn enthousiast. We hebben hier echt een impuls nodig. En het is goed dat er aandacht wordt aan besteed. Want ik zeg altijd zo, als je altijd maar blijft denken dat je een dubbeltje bent, word je nooit een kwartje. Zijn er nog zaken waarvan u zegt van nou dat vinden wij nou echt concreet ook leuk voor de binnenstad? Natuurlijk de gordel van groen is natuurlijk prachtig. Voor mij persoonlijk dat het arsenaal weer een mooie functie gaat krijgen als muziektempel. Als je mij vraagt van hoe zou die oude binnenstad eruit moeten zien, dan refereer ik toch altijd aan dit mooie stukje Terneuzen van hoe het ook kan. Hè? Wat ik verder heel erg goed vind is toch die aandacht voor die woningbouw. Dat men toch gaat kijken naar een diversere groep mensen. Enerzijds jonge expats, gezinnen, maar ook voor de ouderen. Een grotere hoeveelheid in het aanbod. Ertoe gaat leiden dat er meer mensen komen wonen en dus ook hier vertoeven en ook hun geld uitgeven. Ik vind het heel realistisch. Het is geen luchtfietserij. Iedereen heeft zijn input kunnen hebben en ik denk dat dat ook anders is dan anders. Als er een plan ligt en je mag daarna je mening geven, ja, dan ligt het er al. Is het veel moeilijker om te veranderen. En nu is het echt een samenspel van alle partijen, echt alle partijen. En dat maakt het heel sterk, denk ik. En dat brengt ook die positieve sfeer met zich mee in de oppositie? Ja, dat denk ik wel. Ja, tuurlijk. Ja, want dan heeft iedereen zijn bijdrage kunnen geven. Samen? Samen, precies. Samen sterk. Ja, Heiko, deze 3 partijen dus erg positief. Maar geldt dat echt voor alle partijen? Ja, de SGP die kraakt nog wel een kritische noot. Die partij zegt van ja, hoe zit het in de andere kernen? Daar moet ook veel gebeuren. En ja, die partij had het eigenlijk wel graag bij dit plan betrokken zien worden. Maar goed, dat is niet gebeurd. Vanavond, zoals gezegd, gaan ze het er dus over hebben. Al die politici bij elkaar. Dan op 10 maart gaat de gemeenteraad in zijn huidige vorm erover stemmen. En dan na 16 maart, na de verkiezingen, dan is het aan de nieuwe gemeenteraad om met het plan in ieder geval de eerste stappen te gaan zetten. Heiko Strietman, dankjewel. Het was vandaag aardig onstuimig door storm Dudley, de 3e storm al van dit jaar. Er zijn nog geen berichten van schade. Sommige mensen vinden zo'n storm juist heerlijk. Zoals de kitesurfers hier bij de Oesterdam. Je kan lekker hoge sprongen maken. Dat geeft een kick natuurlijk als het niet zo hard waait.
kom je ook niet zo heel hoog. Met die harde wind, ja, dan kom je een pak hoger en dat geeft altijd de grootste kick. Als je maar wel weet wat je doet, proberen alles zoveel mogelijk in te perken. Dat je goed materiaal hebt, dat je lijnen zijn gecontroleerd, dat je geen... Ja, dat je veilig het water op gaat en dat je skills goed zijn natuurlijk. Er komt nog meer storm aan, want morgen wordt storm Eunice verwacht. Het KNMI heeft vanaf morgenmiddag 2 uur code oranje in onze provincie afgekondigd. Aan de kust is er dan kans op zeer zware windstoten van 100 tot 120 kilometer per uur. De kiters kunnen niet wachten. Dat zijn de leuke dagen, ja, absoluut. Ja. Het Openbaar Ministerie wil de TBS met dwangverpleging van een 35-jarige vrouw uit Middelburg met een jaar verlengen. De vrouw stak een paar jaar geleden een 26-jarige medebewoner dood in een begeleid wonenproject van Emergis in Middelburg. De twee hadden een relatie met elkaar, maar kregen ruzie. Het CDA wil dat raadsleden beter op hun taal letten. De partij heeft een manifest geschreven. Geen haat in de raad. Fatsoenlijk debatteren. Hoe doe je dat eigenlijk? De debatclub van de christelijke scholengemeenschap Walcheren geeft tips. De eerste tip is om het niet te persoonlijk te maken. Dus dat je elkaar niet moet gaan uitschelden. Het gaat immers om de inhoud en niet om de persoon tegen wie je debatteert. Tip 2 is om duidelijk en zelfverzekerd te spreken, zodat de ander ook goed kan luisteren en begrijpt wat je zegt. Tip 3 is luisteren naar elkaar en ingaan op elkaar in plaats van iedere keer je eigen punten naar voren brengen. En 7 CDA-fracties in Zeeland hebben dat manifest Geen haat in de raad inmiddels ondertekend. Bij werkzaamheden in de Oostkerk in Middelburg is door de aannemer een bordje gevonden met 2 namen erop. Het zijn de namen van timmerlieden die in 1961 in de kerk hebben gewerkt. Directeur Leo Hannewijk van de Oostkerk ging op zoek naar familie van deze timmerlieden en vond de 74-jarige Co Sturm, de zoon van een van de mannen. Ineens kwam het van onder de vloer tevoorschijn bij de verbouwing van de Oostkerk. Op het oog een simpel plankje. Meneer Sturm, kijk eens wat ik hier heb gevonden. Het is een stukje hout en dat is opgeschreven door meneer Sturm. Ja, dat was mijn vader. Op 11 juli 1961. Ja, dat is het laatste jaar dat ze eraan gewerkt hebben. Maar voor Co Sturm iets dierbaars. Dat is een herinnering van je vader, die er al die jaren aan gewerkt heeft. In alles wat monumenten was. En als kind van 12 jaar kwam ik er ook in de kerk. Dus ik heb alles gezien en alles meegemaakt. En nu mijn vader overleden is dat de mooiste herinnering die ik kan hebben. Naast aan de Oostkerk werkte Leendert Sturm ook aan de Lange Jan en aan het stadhuis van Middelburg. Volgens zijn zoon beitelde hij in elk gebouw zijn naam. Maar in de Oostkerk is op het plankje na Leenderts naam niet terug te vinden. Dus beproeven ons geluk op een ander adres. Ja, hier gaat het dan beginnen. Gaan we kijken wat we kunnen vinden. Co vermoedt dat zijn vader helemaal boven in Mallebedje, zoals de stadhuistoren wordt genoemd, zijn timmermansgraffiti heeft achtergelaten. Maar net als in de Oostkerk treffen we hier iets anders aan dan verwacht. We zien hier letters. Is dit nou wat je bedoelde? Niet wat ik bedoelde, maar ik weet zeker dat mijn vader dat gedaan heeft om aan te geven waar de balken in het spand moeten, want die worden erin gekapt met een grote bijtel. Jij zegt dat het handschrift van je vader is? Hè? Ja, dat is het handschrift van mijn vader. Hoe is dat nou om hier te staan en je vaders handschrift te zien? Heel apart. Ja? Ja, echt een eer. Zeker als Middelburger is het hartstikke mooi dat ons stadhuis, dat mijn vader eraan heeft gewerkt. En het bordje met de handtekeningen uit de Oostkerk heeft inmiddels een mooi plekje aan de muur bij Co Sturm gekregen. Inwoners van de gemeente Terneuzen maken veel meer gebruik van jeugdzorg dan de rest van Zeeland en zelfs van Nederland. Want landelijk staat Terneuzen op de 3e plaats als het gaat om het gebruik van jeugdzorg. Tijd voor een andere aanpak, vindt de gemeente. Bijna 13% van alle Terneuzense jongeren maakt gebruik van jeugdzorg, blijkt uit cijfers van het CBS. Landelijk is dat percentage alleen hoger in Tiel en Veendam. Binnen Zeeland volgen Hulst, Vlissingen en Goes met zo'n 10%. De gemeente Terneuzen is geschrokken van deze cijfers. Dat is hoog, heel hoog. En ik dacht, ja, wat is daar de oorzaak van? Dus daar zijn we ook ambtelijk naar gaan kijken. Dus het baarde mij wel zorgen.
Terneuzen is natuurlijk ook een gemeente met veel inwoners die in een lage 6-waarde zitten. Dus dat heeft een invloed. Een laag sociaal-economische status van de inwoners heeft een grote invloed. Landelijk de nummer 3 als het gaat om jeugdzorggebruik. Dat is nou niet bepaald iets om trots op te zijn, zou je denken. Maar voor de gemeente Terneuzen ligt dat toch echt anders. Kijk, het is misschien niet leuk, maar ik vind het niet verkeerd. Omdat het nu een doel geeft aan ons om te zeggen van nou kijk eens, wij staan 2019, wij stonden in die top 3. En daar gaan we nu aan werken. En we kunnen dus, we hebben een uitdaging om naartoe te werken. Dus dat is gewoon, ja, dat is hartstikke mooi om te doen. Al voor het CBS deze cijfers bekend maakte, werd er bij de gemeente Terneuzen vol ingezet op preventie en maatwerk. Er werden zelfs maatwerkteams opgericht die op zoek gaan naar gevallen waar de standaardaanpak niet werkt. Wij werken met de doorbraakmethode van Instituut voor Publieke Waarden. En bij de doorbraakmethode ga je eigenlijk uit van wat wil een gezin of wat wil iemand bereiken. Bijvoorbeeld, we hebben een mevrouw die was volledig uitgeblust, opgebrand. Ze kreeg heel veel hulpverlening in huis om haar zonen te ondersteunen. Ja, en die mevrouw zei van, ja, maar ik wil het gewoon zelf doen. Ik kan het gewoon zelf. Alleen ik heb soms rust nodig. En we hebben bijvoorbeeld steungezinnen ingezet, of professionele steun, opvangplaatsen, waar een kind dan bijvoorbeeld 1 of 2 dagen in de week naartoe gaat, terwijl de rest van het gezin dan weer de batterij kan opladen. En dan zie je ook, en dat vinden wij ook heel erg belangrijk, de kwaliteit van leven van de kinderen, van de jongeren, maar zeker van het hele gezin gaat enorm vooruit. Dus bij de volgende jaargang van deze jeugdzorgranglijst van het CBS moet Terneuzen haast wel beter scoren, is de verwachting. We gaan onze schouders eronder zetten, want wij kunnen verbeteren. En wij zijn echt de afgelopen 2 jaar goed op weg. En we kunnen nog veel meer verbeteren. Dus ik heb er alle vertrouwen in en ik hoop dat we het gaan zien binnen 2 jaar dat we niet meer in de top 3 staan. Een krachtige wind dus vandaag, windkracht 4 tot 6. En met een zonnetje erbij werd het toch nog een hele mooie dag. Vannacht en ook morgenochtend, dan zien we regen opzetten. En morgen gaat het dus opnieuw helemaal los, maar dan met die nieuwe storm, Eunice. En morgen dan zijn we ook weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu. Heel graag tot dan en nog een fijne avond.